In 2017 is het 50 jaar geleden dat de NAVO naar Limburg kwam. Om precies te zijn naar Brunssum. Daar, in de verlaten steenkoolmijn Hendrik, werd het hoofdkwartier van Afzendt ondergebracht. Op 1 juni 1967 werd de basis officieel geopend. In de jaren daarna werd Afzendt een begrip in Limburg. In Brunssum, in Heerlen, in Maastricht, overal kwam je ze tegen. De mannen en vrouwen van Afzendt. Inmiddels heet het hoofdkwartier geen Afzendt meer. In Brunssum staat nu het Joint Force Command Headquarters. Nog steeds een van de belangrijkste en grootste hoofdkwartieren van de NAVO in Europa. En dat al 50 jaar. I'm glad to speak on behalf of the thousand people, personnel, civilian and military, that through these last 50 years have served within my headquarters. All the personnel has benefited from the very important supportive effort made by the municipality, by the people of Brunssum, and by all the people of the province of Limburg. Die mijlpaal van 50 jaar willen Brunssum en de NAVO niet zomaar voorbij laten gaan. Dat gaan we dus vieren. 50 years Brunssum host to NATO. Een viering op woensdag 31 mei. 'S Ochtends vindt de officiële viering plaats. Met tal van hoge gasten. Waaronder koning Willem-Alexander, de minister van Defensie mevrouw Janine Hennis-Plasgaard, gouverneur Theo Bovens en tal van hooggeplaatste NAVO-militairen. 'S Middags is er in het Vijverpark een feest voor jong en oud. Met muziek, eten en drinken, maar vooral ook met militaire demonstraties. De NAVO laat militair materieel zien. De Nederlandse marine is er met leuke verrassingen. En ook de Nationale Reserve, de Brunssumse veteranen en tal van andere organisaties tonen er materieel of geven demonstraties. Gedurende de hele middag en avond zijn er muziekoptredens. Afgesloten met een spetterend optreden van het orkest van de Koninklijke Luchtmacht. Uiteraard is de toegang tot dit alles helemaal gratis. 50 jaar lang zijn wij al gastheer voor de NAVO. En daar zijn we blij en trots op. Dat gaan we uitgebreid vieren op 31 mei. En daar bent u van harte welkom. I hope to see many of you in the 50th anniversary celebration on the 31st of May.